guys, it's going to be a great episode today. It's going to be a very cold episode. Yeah, that is it. Oh, boss. Oh, my goodness. But this game made it out. Welcome back, ladies and gentlemen, to the next episode of Het is Weer Rak. Tonight on our fabulous show, we've got Erik van der Zanden standing next to me. You know him well. In the middle, we've got our guest of honor, Amir Rademaker, the Dutch Delta, and Den Haag, number 9. And at the end of the table, we've got Henry Eikermans, the club captain here at the Dukes. Guys, I have to say, I'm going to start off the episode. We're going to have a great one tonight. I'm very excited to be back with you guys every week. We've got some great games to talk about. We've got two very interesting games and one that Eric won't be so happy to talk about this week. But Amir might be a little bit... we're going to crack right on into it. We've got the first game of the week we're going to chat about. Of course, Amir, we're going to come straight to you. We've got the Dukes versus Den Haag down in Den Haag. Quite a big score at 55-0. Could you tell us how it felt before the game and after the game? Ja, ik denk voor de wedstrijd waren we echt best wel gefocust. Omdat we kwamen natuurlijk van een echt onwijze tijd wedstrijd tegen Haarlem. En daar maakten we gewoon veel fouten. Dus we hebben eigenlijk de hele week hebben gewoon gezegd, oké, het moet gewoon klinischer. We moeten gewoon punten en kansen moeten we afmaken. En toen zaten we, wel een grappig verhaaltje, het was natuurlijk 1 april. Zaten we met de warm-up in de kleedkamer. Toen zagen we in één keer een teamsheet van de Dukes voorbij komen. Met Olly op fullback. Dus wij dachten, hè, wat is dit? 1 april. Ja, dit is een 1 april grap. Dit kan niet anders. En dat bleek ook waar te zijn. Dus ja, ik weet niet of het daarmee te maken heeft, deze bizarre uitslag. Want dit hadden wij ook echt niet verwacht. We hadden echt wel een wat tijdere wedstrijd verwacht. Maar ja, het voelt natuurlijk goed. En vooral ja, die nul is gewoon lekker. And did you guys change any tactics in coming into the game, saying that Olly was in the 15 jersey? Nou, we hebben het er kort over gehad, maar we hebben ook gezegd, laten we niet, weet je, je hele hoofd daarop op hol brengen. Weet je, we moeten gewoon op onszelf focussen. En echt een groot onderdeel daarvan was de setpiece. En ik denk dat, ja, dat je dat misschien ook in de clip straks wel terugziet, dat we daar ook echt wel dominant uiteindelijk zijn geworden. Dus nee, eigenlijk niet. Eric, do you have any words after this weekend's game? Nee, goed, de zon scheen en langzamerhand kon ik door de tranen weer het wegdek zien. Maar goed, die wedstrijd, dat was een drama. Wij dachten ook dat het een 1 april grap was trouwens, die opstelling, maar we zijn ook allemaal ingetrapt. We denken van 20 minuten ging het redelijk gelijk op en toen zagen jullie dat wij... aanvallend geen potjes konden breken. En toen zijn jullie op ons... konden jullie alles doen waar je zin in had. En daar hadden we geen antwoord op. Klaar. Op geen van de zaken hadden we een antwoord. En jullie zitten in een winnende flow. Wij zitten in een verliezende flow. Alles wat jullie deden, kon je aan zien dat jullie volledig op elkaar ingespeeld zijn. Konden elkaar blind vinden. We hebben dadelijk uitgelicht ook nog een offload van een 19-jarig jongetje, zal ik dan maar zeggen. Maar die offload die hoort eigenlijk in het Millennium Stadion thuis of op Twickenham thuis. Zo goed. Daar staan normaal 80.000 mensen voor te juichen. En die worden... Hij weet ook blind dat er support is, dat Jordi daarnaast loopt. Dat is fantastisch. Ik denk dat er nou ook meer gefocust was dan dat het Dukes was. Ja, we hadden een enorm goede trainingsweek. Vanaf de maandag eigenlijk al. Ik weet niet, soms heb je zo'n week dat gevoel er is, weet je wel. En ik denk dat we zo starten en dat inderdaad toen op een gegeven moment bij Dukes op een gegeven moment een beetje instorten. Dan ga je op een gegeven moment, zit je op zo'n wolk. En dan komen natuurlijk die jonge jongens erin die helemaal zonder stroom spelen. En dan, ja, als het dan ook nog eens lukt, dan krijg je dit soort uitslagen. Let's jump into the clips and if you guys see anything good, just have a word at it. Ja, dit is misschien wel leuk om te zeggen, maar we hebben in die week op de donderdag nog gasttraining gehad van Zeno Kieft om te werken aan die mols. Niet de minste. Precies. Dus dat is ook wel grappig gewoon fijn om te zien dat ook nog eens werkt. Ja. Victor Huurman drukt hem uiteindelijk, drukt hij hem over de lijn heen. En is de eerste try vanuit Pozzuwel. Dat is redelijk dominant natuurlijk. Tussendoor een line-out van de Dukes.
Dat gaat gewoon helemaal niet goed. En Den Haag krijgt daar gewoon de bal. En Den Haag didn't even go up in the air. Nee, there's no pressure on the... And there's still no line-out. Contest one. En dan toch nog om gewoon binnen te kijken. En kijk wat er dan allemaal kan gebeuren als je niet oplet. Hier heeft Den Haag dezelfde positie, line-out. Die doet het anders. Kijk. Hop. Kansloos zijn we. En dan daar, ja, die bal die gaat naar buiten. En hij loopt er zo doorheen. Uiteindelijk is het, denk ik... Castor Magis die scoort, hè? Ja, precies. Ja. Onwijs goede wedstrijd, Castor. Ja. Ja. Nee, ja, zeker. Fysiek. Je kijkt eens even hoe... Oh ja, hier verdedigen wij gewoon niet. Mooi gelopen. Dus, en we weten toch dat die jongens snel zijn, hè? Dus moet kijken, maar... But now the interesting thing you said, this is while we were watching these clips back in there, is that actually you guys had a call there to go open side. But you saw, yeah, an adjustment in the Duke's backline, which changed your call. Ja, precies. Bij die scrum stond Siem links en het was gewoon een korte 1-2. Heel kort onderbreken en daarna mag je kijken op je gemak. Alle tijd komt zo een 20-fase trui komt er dadelijk aan. En die willen we even zien met z'n allen, denk ik. Sorry voor het interrumperen. Ik ga gewoon verder met op. Dit duurt een hele tijd namelijk. Ja, dit is ook iets waar we inderdaad de hele week in ieder geval over gehad hebben. Want tegen Haarlem konden we geen 3 fases achter elkaar spelen. Omdat we maakten te veel fouten en we wilden te snel. Dus het gaat niet altijd ruimte. Goed. Nee, ja, precies. Nee. En het is gewoon fijn om te zien dat je nu gewoon dit balbezit kan houden. Jukes verdedigen initieel gezien echt wel goed hier, vind ik. Goede tackles. We gaan eigenlijk geen steek vooruit. We houden balbezit. Ja, maar dat er 20 fases gespeeld worden... Dan wil ik zeggen dat 2 clubs eigenlijk goed hun best doen. Eén staat goed te verdedigen. Alleen op een gegeven moment valt er een keer het kaartje. Ja, helaas waren wij daar, dat die het kaartje te vallen. Maar. Ja. If you talk about having possession, we do have some statistics about this game. That Den Haag actually had 70% of the ball during the game. And Duke's only with 30%. Duke's coming in with 63 errors. Kind of hard to get any points on the board after a run like that. Ja, zeker weten. Ik denk dat als je zoveel fouten maakt, dan is de kans zo klein dat daar wat goed uitkomt. Ja. Ja, zeker weten. En wat ik net ook al zei, ik denk dat dit ook wel een credit kan naar de ref. Want wat ik heel goed vond, is dat hij constant met de spelers in gesprek was. Dus als iemand met zijn handen aan de bal zat wat niet mocht, dan vertelde hij dat. Dan kon je fout herstellen en dan ging het spel wel door. In plaats van wachten op die fout en dat dan kapot fluiten. Dan voor fluiten. Ja. Met als resultaat dit soort enorme runs, gewoon 1,5 minuut. Gewoon, hij gaat er nu reden. Siem Noorman die hem uiteindelijk drukt. Maar dit is mede dankzij de referee natuurlijk dat je zulke rugby te zien krijgt op Nederlandse velden. Dat is heel fijn. Ja, goed, je moet het niet onderschatten hoe belangrijk een goede referee is. Weet je. Eigenlijk als je een wedstrijd hebt gespeeld en dacht, was er eigenlijk een referee, dan dat zijn de beste. Ja. Als je die frictie hebt constant, dan... A referee's first job is actually to be the last person on the field and not the first. They want to be player 31 and not player 1. Yeah. You being a number 9, were you talking just as much back to him? Ja, ik probeer altijd wel in gesprek te zijn, ook over de tijd of over advantages en dat soort dingen. En wat ik bij sommige refs merk is, die worden dan heel erg verdedigend of zo. Van nee, niet praten. En goed, dat is een stijl. Maar het is fijner als iemand in gesprek communiceert. Weet je wel. En open mee is. Ja, maar het is geen politieagent, weet je wel. Het is iemand die juist het spel moet... De flow moet houden. Juist. Continuity. Ja. Ja. Nou, de beker was nog niet leeg natuurlijk. Dus Den Haag gaat nog een paar keer scoren. Dat begint hier met deze trui. Dat is de eerste van Chris Franke, denk ik. Hè? Jij moet mij zo maar corrigeren als ik ernaast zit. Hè? Maar nee, klopt. De hoekers hebben een 1-2'tje gedaan. Dus de eerste scoorde Victor, de tweede Chris. En toen dacht Victor, dan doe ik er nog eentje bovenop. Het probleem hier voor ons was dat jullie scoren hier deze trui. Dit is 1 minuut later. Er is er een conversie genomen. Is iedereen teruggewandeld. Dan is de kick-off genomen. Gaat indirect hier eruit. Weer een line-out. En dan dit. En dan wordt er weer gescoord. En dan is dat niet zo erg. Maar 1 minuut later. En werken precies in 5 minuten scoren jullie 3 keer. Als ik het goed heb, was de tweede was Victor Huurman. Was de laatste. Was de derde niet Sam Voorhoeven? Ja, Sam Voorhoeven. Ja. Kijk, en hier komt die offload van Kees de Bruin. Die, mooi om te zien zo, maar zo mooi dat we hem nog een paar keer gaan bekijken. Hier scoort Siem Noorman.
Sam scoort. Kun jij... Dat is wel leuk ook om te vertellen, want dit is dus net buiten beeld, maar Sien vertelde me nog van, ik heb nog nooit zo'n offload gegeven. Zo'n Sonny Bill offload gaf hij daar dus. En die staat dus niet op het beeld. Nee, echt? Ja. Nee. Jammer. Dus, maar misschien kun je het even vertellen. Ja, goed, hij krijgt hier de bal. Kijk naar die offload. Wat zie je? Hij draait. Bam. Ja. In de handen van, nou ja, het is gewoon... Ja. Jij bedoelt die offload die daarna komt. Ja. The bigger the miracle, the smaller the audience, zeggen ze wel eens. Ja, precies. Dus, maar dit vond ik al... Ja, je drukt aan de pols. Ik ben er blij mee. Geweldig, geweldig om te zien. Dit gebeurt hier gewoon in Den Haag. Kijk eens even. Op het Nederlandse veld. Just in case anyone missed it, we're gonna play it again. Hoppa. Ja, dat is toch heerlijk dat zulke jongens zo kunnen spelen. Ja, die weet nog helemaal niet dat dat niet mag van de trainer. Ja, dus die doet dat gewoon. Doe dat gewoon, nee. Maar dat is echt... one to watch, Kees. Zeker weten. Dat is echt een talent. And we're gonna come back for Den Haag's game next week. But we're gonna move on to the next one. Rugby Club Het Gooi versus Haarlem. Ik heb een vraag. U bent 55-0 gewonnen. Je hebt de poster die Den Haag na deze wedstrijd op de social media deelde. Wat, als je met 55-0 hebt gewonnen, wat is het doel dan volgend jaar? Kun je me daar eens uitleggen? Nog een keer 55-0 natuurlijk. Oké. Ja, mooi. Goed verhaal. But now we're really going to move on to the next game. Rugby Club Gooi versus Haarlem. A 7-10 to the boys in blue, and that'll be Haarlem, those ones. Did we expect this? Do we expect it to be a close game? I can't remember what we all said at the table last week, but I'm quite surprised that it was a very low-scoring game. I thought it was going to be a high-scoring game, and only 3 points in it. Nee, ik had die wel verwacht. Niet de uitslag, ik denk dat, maar of nou het Gooi of Haarlem won. Maar Haarlem heeft nou gewonnen, maar ik denk wel dat het zo close zou zijn, ja. Yeah. Yeah, but what I mean is the type of teams, the type of rugby that the both teams play. I thought maybe it would be a 23-20 kind of game instead of a 7-10. So the defense work on Saturday must have been pretty decent from both teams, giving away little penalties in dangerous areas, should I say? One winning, one going to the Haarlem way. Let's have a look at the game. Er zijn een hoop penalties misgeschoten. Ik heb een stuk of 6-7 penalties die naast geschopt zijn. Ook Dino Bosses, die normaal heel trefzeker is, schopten ze ernaast. Dus uiteindelijk is de wedstrijd beslist door één penalty van Dino Bosses. And of course, it's another battle of the tens. I said a couple of episodes, episodes ago, the Netherlands are seeing a little bit of a golden age of fly halves this year. Here we got Storm Carroll against Vikas Meijer, the old against the new. Dit is overigens gewoon de kick-off van de wedstrijd. Dit is toch een fantastische kick. Dit is 25 meter, 5 seconden in de lucht. Op het moment dat hij wordt gevangen, wordt hij getackled. Ja, een beetje een paniekkickje. Ja, maar bij Gooi, ja, daar komt dus toch ook jong talent door nu. Als ze allemaal zo zijn als de team. Ja, Vico zat ook in het onder-20-team. Die zit samen met Milan en Mees en met Henk. Die zitten allemaal. Dat is al een hele bijzondere generatie spelers, volgens mij, die eraan komt, hoor. Dus hier gaat hij erdoor. Dan maakt hij dat break. Kijk eens even. Bijna wordt hij net getackled? Net even getackled aan de try-line. Als een slidingsbroekje. Ja. Kijk, dan hier drukt de winger drukt weer. We weten niet meer. Matthew denken we dat hij heet. Het is niet Daan, het is de andere winger. Met Daan. Matt Becker, I think it is. Ik English boy. Dat dachten wij ook, Dit is ook wel mooi, hoor. Ja, kijk. Het is zonde dat hij ook daar net... Die wordt ook maar net getackled, hoor. Tap tackletje ook nog. Ja. Good offload. Dat, die... Het is Lucas de Waai die hem uiteindelijk over de lijn indrukt. Ja, precies. Ja. We zijn niet gek op het laten zien van conversies, maar omdat deze conversie de wedstrijd wint voor Haarlem, hebben we hem erin gezet. Ja, goede kick, hoor. Ja, en het zit sowieso een goede kick. Netjes. Dus, en we hebben een apart filmpje wat we leuk vonden. Battle of the Tens. The Battle of the Tens. Eén keer de zeer ervaren Storm Carroll die hier kickt naar de zijlijn, denkt die gaat uit. Die regent buiten de war. Kijk wat Vikas daar doet. Pakt hem daarna op, draait rond. Rent, kikt.
En dan stuit de bal indirect uit, via het veld uit. Nou, maar is het een 50-22 ook? Ja. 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 Geweldig, Ruud. Alles gedaan, ja, door de lucht gevlogen, niet de grond geraakt. Kikje gedaan, terwijl die onderspeler dat hij hem niet raakte. En gepland. En hem opgepakt. Ja. En opgepakt, de langstap. Dat wordt heel tijd hier. Dat wordt heel tijd. De langstappen, kikken en hij stuit naar buiten. Ja, de laatste, nou ja, goed. Ja, dat is net zoals met Kees. En dat opportunistische spel is toch, ja, dat is fantastisch. Mooi, ja, dat is super, heerlijk. Ja, exactly, yeah, that's the best kind of rugby. Is play what's in front of you and doing something special with it. Ja. Ja. Nee, ik vond het echt hartstikke leuk. Voor de rest deze wedstrijd, ja... heel veel gekloot op het middenveld tegen elkaar. En het is allemaal prima, maar het was vrij effectloos allemaal. Omdat, nou ja, de aanvallen waren prima, maar de verdediging was net zo prima. Dus dan krijg je een 17 uitslag. Nou, ja. Balans. Ja. Good work from both teams. Ja, absoluut. But we are heading to the final stages of the season, so it's all going to get very interesting in the next coming weeks with the scores that are going to be coming out. And then the most interesting game of the week, in my opinion, we're going to end off with is the Kashagan versus Ameland. Before we go straight into the clips, guys, I have a question. Did we expect this from Kashagan? Nee. Nee. Ja, ik had gezegd 29-35, dus ik... I think, having a look at the game, it was quite a... you know, when you go up against Ameland, you've got to be strong up in the forwards. Of course, they got Matthijs de Wit in at number 12. He's a very strong ball carrier, and the only way to nullify him is to put the forwards on the back foot. And against a strong Ameland team, it's very difficult to do that. So, Cas heeft het wel geprobeerd. Yeah, exactly. And I think it's no joke, or it's no secret in rugby Netherlands that Ameland like to have a maul at the line-out. Yeah. And I think Kashagan is really where they capitalized on their defense on that day. We'll have a look at a few in the clip. Now, starting off right in the beginning of the game, they get a penalty and, of course, they go for the corner. They get a maul. Kashagan set up, I think, really well, and they are ready and waiting for them. He does it good. And it's stopped again. They do get the advantage. Yeah. And take a guess what they go and do. They go back to the line-out and have another crack at it. And again, Kashagan are waiting for it, and they don't let their hair down quite easily. And they get a really good first shove on, and then they stay in the game, which is what I liked. Yeah, but then if you have a look, he has the winger bomb, takes them one on the outside, and he goes back all the way. And there's just a little bit of disconnection between the back line and the forwards, and he goes straight through. Yeah, like was the forwards dachten, job done. Exactly, exactly. Yeah. You've defended one place really well, you've forgotten somewhere else. Yeah. Wat wel zonde is hoor, want als je die mol verdedigt, dan ben je een heel eind. I think the number 10 from Ameland had a really good game on Saturday. Dus Nick Biss, hè? Ja, Nick Biss. Die deed ook de kick, of niet? Ja. Hij, aan het begin van het jaar maakte hij die enorme crosskick over het veld heen, waaruit dan Daan van Daarvoorde... Nee, nou zeg iets heel raars. Waar zij de wedstrijd mee winnen tegen Gooi. Ja. But of course, you can only do so much against such a strong outfit at Ameland side. So, you know, they're going to get one or two in the game. It's not if, it's when. Yeah, exactly. Yeah. And I thought what was quite of a contradictional thing on Saturday was that Kashagan did so well in the maul, but then in the scrum, it was obviously a little bit more tougher of a job in the scrum for Kashagan that day. But they did their best coming in with a 29-35 score. I think they should be patting themselves on the back. Ja, zeker weten. Vooral, ik weet niet, ze zijn zo up and down. Dus ik denk dat dit echt wel... Dat is een gele kaart voor die hoge tackle. Ja, dat is Matthijs de Wit. So he's going on for the high tackle. And then Kashagan can also get a good maul in at the line-out. So they are possible of doing it. They have the ability to do it. It's just not if, when. That's also their story. Je ziet, ze mollen ook gewoon heel goed klaar. Allemaal kleine stapjes. Het is allemaal tegelijkertijd. Super laag. Ja. Van beneden naar boven ook nog eens een keer. Ja. Have a crack at the line. Unfortunately, this one just not going to it. Just going out on the touchline. Een favoriete camerahoek op het Castricumse veld. Ja. Links, linksachter. Ja. But they do have two cameras. Oh, kijk. I think Ameland put a lot of pressure on them on defense and attack in the scrum, and I think that's one thing that you've got to. What Kashagan does really well is they go backwards in the scrum, but still manage to swing the ball out wide,
En still get the 5 pointen. Ja, terwijl veel teams misschien dan juist denken van, oh, we hebben niet het perfect platform, we gaan eerst maar in. Ja. Ja, proberen ze het toch. Proberen ze toch naar buiten te spelen. Is weer die kick, hè? Beautiful rugby. Weer die kick, ja. Ja, leuk, ja, goed gezien, die ruimte. 5:21 to Ameland at this point, but Kastrikum not putting it in and not giving up just yet. Je zou zeggen, dan is het wel gespeeld en dat denkt Ameland dan misschien ook wel een beetje. Ja, yeah. And that sort of decided where they really need to step it up and put some money on the accelerator. Clayton with a great step on the inside, scoring a nice try. Goed gezien. And then just one more. It was a game of moles. I was busy clipping it, and I thought, it's the one thing where they did really well. We're going to see enough of it today, but they set up a good platform, and they're able to get around the corner fast enough to beat the fold. En deze ruk zijn gewoon wel heel snel, hoor, voor in de 5 meter. Ja. Als je ze snel doet, dan kun je ook niet verdedigen. Dan kan niet op tijd rondkomen. Nee. Kijk, nou is het 1921, dat ziet er alweer heel anders uit, hè? Ja, maar ja, dit is... Look at the scrum, it's almost... Once you get is there a thing, a rolling scrum? I know what a rolling maul is, but a rolling scrum. Once it gets rolling, it's quite difficult to stop besides going down. And Henry can tell you if in the front row, going down is maybe not the best option you'd be looking for. Get up. De val breken met je gezicht. Ja, yeah. Exactly, yeah. About 600 kg is going onto your neck. Yeah. Not the... Zo is je niet geboren, hoor. That's the last game. Ameland coming away with a 35-29 win against Kastrikum. But we do have one game left. Is the Deok versus Hoekvoort Holland, which I thought watching the clips was a great game of rugby. Ja, absoluut. En met dank aan Giel Vekermans, die de wedstrijd voor ons bekeken heeft, geanalyseerd heeft en de clips heeft uitgekocht. Dat mag vermeld worden. Dus, en gelukkig dat we weer eens een keer een wedstrijd hebben uit de trofiepool. Want daar valt het vaak niet mee om beeld te krijgen. Vorig jaar was die ook afgelast vanwege het weer. En uit Hilversum komt geen beeld. Let's start, Jaden. I think for the position that... Hookers are in, sitting at number 4 on the trophy pool. The rugby that they're playing, it just doesn't tell me that story. Nee. De hookers gaan goed van start. Ja, snel genomen hier zo, die winger, die nummer 14, die zat heel makkelijk doorheen, hoor. Kijk, en dan stapt hem hier, stapt hij hem aan de binnenkant uit. Doet hij dadelijk nog een keer aan de buitenkant. Weet iemand wie dat is? Nee. Nou ja, volgens mij is het een Australiër van hun, maar ik weet het, ze hebben een Australiër die center of fullback of wing of zo speelt, maar ik weet het niet zeker. We hebben alle clubs gezocht om namen en nummers natuurlijk, maar dat valt me niet mee om die te krijgen. Dus. Hij beweegt goed in ieder geval. Ja, hij beweegt goed. Ja. Ja. Dus hij weet daar dat hij sneller is, dus hij denkt ik ga voor de zekerheid, ik ga de hoek in. Ja. If we have a look at what happens, I know this is just a percentage of the whole 80 minutes. I mean, the dominant forwards, they've got quick backs, they look very structured. But then at the end of the game, they're still coming out on the bottom. Yeah. There's just, do you think maybe it is a belief thing? Is it a buy-in scheme? What could be going wrong? Ja, ik denk dat het wel een soort van meerdere, weet je, het zijn meerdere dingen die samenkomen. Dit ook, je domineert zo erg een scrum en daarna doe je een snelle tap. Ja, en hier valt een gat, net of hier valt een gat. En hij ziet het, Ramzi Ouazani ziet het. Hij ziet het gat vallen en hij... Ik pak hem op en ik ga zelf. Ja, opportunistisch. Ja, precies. Maar het werkt wel. Maar ik denk dat op een gegeven moment de hoekers dachten dat ze er wel waren. En het gooi dacht van, niks ervan, wij zijn thuis en we willen winnen. Die ook. Of die ook, sorry. Ja. Die ook. Je ziet die ook, vind ik ook een heel, heel ander spelen. We hebben de tweede helft, is echt een hele andere wedstrijd. Ja, daarom. Hè? And you can see the difference between the top 6 and the bottom 6. The rucks are just a little bit slower. Ah, dit is een mooie try, hoor. Ja, zeker. Goede support in die 5 meter channel. Oh ja, dit is mooi. Let op, kijk. Have a look at this kick. Kijk naar die kick. Okay, he's about 5 meters behind the 10 meter. Van zijn eigen 25. En dan, waar gaat hij naartoe? Ja, 40. 3 centimeter voor de try-line gaat hij over de... Ja, 65 on an angle, 67. Wie de kick? Ja, line-out. En ze gaan niet heel lang mee aanzeiken. Denken gewoon van, hier gaan wij gewoon scoren. En dat doen ze dan ook.
En dan wordt het in één keer toch spannend. 23-19. Ja, maar dit kan eigenlijk niet gebeuren hoor, zo tussen twee jongens door. Nee, maar het gebeurt toch. Especially not in that area of the field. Ja. En daarom heb ik een top 6. Een stukje focus wat op dat moment... Onder de bovenste 6. Ja, but as I was just about to say, you can see the rock speed of these. It's just a second, 2 seconds longer. Physicality, besides maybe that tackle. Ja, maar dan dit. Yeah, exactly, yeah. Yeah. There's a good action, but it's not followed up. No. And that's sort of what I saw in the Kashim game. There was a good action, but it wasn't followed up. And you got to build on the successes. Ja, je wordt de wedstrijd wel beslist, hè? Ja. Maar ik vind wel dat ze goede keuzes maken, die ook. Naar welke, weet je, waar ze gaan aanvallen en hoe ze dat uitvoeren. Well, these are the reigning champs. Ja. Ja, maar zwaar gemankeerd. En ik vind dat ze na toch een periode waar ik me toch wel ernstig zorgen maakte in het begin over de presteren van Dio. Ik dacht echt dat het stort helemaal in elkaar. Goed verdedigd. Gaan ze nu toch weer, is het weer een stijgende lijn hoor. Nee, zeker weten. Should have taken it up to the halfway line and gone for 50-22. Ja, uiteindelijk winnen ze wel. Dus en wat doet dat met de stand? Diok op eerste plaats, hè, volgens mij, in de trofiepool. Ja, Diok on number 1 with 44 points. Rotterdam on number 2 with 35. Hilversum on the bottom with minus 74. Ja, yeah, that's points difference, right? Ja. Yeah. Ja. Ze hebben wedstrijd meer gespeeld, hè, Diok? It's points difference. Yeah. It means, let me do that again. Rugby club Diok at number 1 with 102 points. Rotterdam on number 2 with 113 points. En Rugby Club Hilversum with 141. Ja. Oké, ik denk dat hij wel genoeg gedronken heeft. Thursday is my free day. I gotta get it all in tonight. Hey, nog een vraagje. Wij waren afgelopen zaterdag bij jullie in Den Haag. En daar liep de burgemeester rond. En er werd ook een contract getekend met Agen. Ja, dat is wel leuk. Ja, we zijn al een tijdje aan het zoeken om eventueel met een buitenlandse club een samenwerking aan te gaan. Volgens mij heeft Diok ook zoiets met volgens mij Leicester Tigers. Wij ook met de Oysters. Ja, precies. Dus nou ja, goed, we zijn uiteindelijk van mening dat echt die topclubs, dus top 14 en Premiership, dat is gewoon nog net one bridge too far, weet je wel. Dat gat is gewoon te groot. Yep. En die nemen misschien ook niet al te serieus. Dus we hebben nu een club gevonden, Agen, die spelen in de Pro D2. Ja. Daar is een contract mee getekend dat we eigenlijk een samenwerkingsverband aan gaan. Dus talentvolle spelers kunnen eventueel daarheen gaan. Dus die komen goed terecht, want we weten wat ze kunnen bieden. En andersom is het zo dat eventueel spelers die vanuit de Espoir komen, maar nog niet naar de pro kunnen, eventueel een buitenlandjaar kunnen doen bij ons. Er zijn trainersuitwisselingen, dus onze jeugdtrainers kunnen leren van hun trainers. Onze senior trainers kunnen daar op stage. Dus ja, goed, allerlei van dat soort samenwerkingen. En ik denk dat dat best wel positief is. Ik denk dat als je, wat je nu ook veel ziet, is dat bijvoorbeeld voorgaande jaren dat iedereen verspreid over heel de wereld gaat, weet je wel. Er zijn jongens die naar Schotland, naar Nieuw-Zeeland, naar Engeland, naar Zuid-Afrika. En veel, veel jongens komen terug en toch een beetje zo gekrenkte hoop of zo. En ook niet echt weten wat ze moeten doen. En dat is gewoon zonde. Dus je wil eigenlijk met een geruste hart jeugdspelers die talentvol zijn op zo'n jonge leeftijd. Jonger, hè? Precies, ze zijn 15, 16 nu. Die wil je toch wat meer zekerheid mee kunnen geven. Dus ik denk dat dat hierin echt een mooie stap is. Ja, zeker weten. Nou, we bekijken het, we houden het scherp in de gaten. Als dat succesvol is, dan denk ik dat dat wel eens de toekomst zou kunnen zijn voor jonge mensen die naar het buitenland gaan. Want nu zie je al die ouders ook het wiel opnieuw uitvinden. Dat gaat ook lang niet altijd goed. Nou ja, precies, weet je wel. En wat het ook is dat je natuurlijk... zo was het eerst. Dat je moet zelf soort van eerst die weg banen. Ja. En dan pas kan je daar wat mee, weet je wel. Nu is die weg al gebaand. Dus dan hoef je als speler veel minder daarop te letten. Weet je, al die nevenzaken eigenlijk. Ja, maar dat dingen ook zo geregeld zijn zoals je het dan ook wil hebben. Niet dat je met vraagtekens naar een buitenland gaat en nog heel veel vraagtekens hebt. Nee, precies. En nou is alles geregeld. Ja, precies. En een van de voorwaarden was ook dat er dus gelet wordt op bijvoorbeeld Franse les, studie naast de rugby, dat soort dingen. Dat wel een soort van part of the deal is, in plaats van dat het soort van die clubs zijn die eigenlijk maar gewoon jongens harken. En dan zijn ze geblesseerd en dan worden ze in de hoek gezet. De ruksiegloos, ja. Is er een offer throughout the whole club from a certain age of 15, 16, all the way to the first team?
Ja, ik denk het wel. Ik denk dat het uiteindelijk wel voor AZ natuurlijk aantrekkelijker is als de jongens in de jeugdopleiding eerst komen. Omdat ze dan kunnen ze zo'n chief-status krijgen, ja. Precies. Wat voor Franse club natuurlijk veel interessanter is. Maar ja, goed, ik denk niet dat het als er gewoon een talent rondloopt die 18 is, die gewoon echt buitensporen goed is, dat zij daar natuurlijk nee tegen zeggen. Nee, ze mogen een aantal spelers zonder chief mogen ze opstellen. Precies. Dus, precies. En nogmaals, het is pro de deux, dus misschien is er daardoor nog wat meer lucht voor Nederlandse spelers. In plaats van dat het allemaal Nieuw-Zeelanders, Australiërs, Zuid-Afrikanen, Fiji-spelers, Fijianen. Fijians. Fijians. Ja. Maar dat is Engels, ik zou het in Nederlands niet weten. Nee, maar goed, weet je, dat zie je natuurlijk wel. Dat voor Nederlands af en toe moeilijk is om echt die stap te zetten naar de echte top. And do we know any connections between the Dutch Eredivisie and the Pro De Deux? Are there any players that are currently out of the Netherlands that are playing in the Pro De Deux? Nou, Kevin Krieger, maybe? Nee, Kevin speelt niet meer. Het vroeg pensioen. Die is gestopt met rugby, in ieder geval een sabbatical. Maar Renger van Eerten, die komt ook bij HRC dan vandaan. Dus vandaar dat ik hem natuurlijk ken. Die speelt inderdaad in de Pro De Deux. En we hebben bij Aurillac hebben we een aantal spelers. Ja, ik weet alles alleen maar van HRC hoor, dus die moeten de rest ook maar benieuwd. Nou, bij Aurillac zit Jun Pieters zit daar. Ja. Ja, daar zitten veel jongens volgens mij. Renier Pieters, die is naar Zwitserland toe. Maar Jun Pieters zit er in ieder geval. Er zitten ook jongens van Breda. Zit ook bij USAP, zitten ze in Perpignan. Door heel Frankrijk heen zitten er echt best wel. Carcassonne zitten spelers, er zitten best wel. Degenen die het echt goed doen, er zijn er een aantal die het echt heel lekker doen. En dat is onder andere zo'n Jun Pieters en die andere, daar zijn die jongens uit Den Haag. Er zijn er een aantal die het echt gewoon heel goed doen, die het ook echt gaan redden daar. Hè? Hugo Huurman is er ook nog zo één. Die onlangs ook voor de pro's voor het eerste team dan een paar minuten heeft gemaakt. Ja. Ja, het is gewoon zo competitief, weet je wel. En die jeugdopleidingen, die hebben gewoon een team van 80 spelers. Ja. Ja, en daar wordt dan gewoon uitgepikt, weet je wel. Dus de kans dat jij daarin komt ook nog is zo klein. Je spreekt de taal niet. Ja, het is echt... Dat is denk ik het grootste probleem. Ja, het is, je moet echt hard werken. Zo'n Fransman die gaat echt geen Engels praten. Nee, zeker weten. Nee, that's the thing. Competition breeds a certain type of character and a certain type of player. You need to. It's healthy competition. It's not. Ja, maar het is niet voor iedereen weggelegd. Nee. Weet je wel? En dat is soms wel jammer dat het soort van wordt gezien als falen of zo. Als je dat dan niet haalt, weet je wel? Terwijl dat is het helemaal niet. Nee, maar het kan een 0,5% kan het verschil zijn. Hè? Precies. Dus dan hebben ze net iemand anders die net 0,5% beter is in hun mening. Nou, dan wordt hij het. But it also depends on your environment, because if one player could be not really selected at one position and he moves somewhere else and becomes a star player, becomes way better. It depends completely on his environment. Nou, maar als je 20 man voor je hebt die bijna allemaal hetzelfde zijn, net als jij. Dan is het heel moeilijk. Ja. Nou ja, precies. En dan moet je ook heel hard trainen en dan moet je ook heel veel voor doen om die nummer 19 te worden. I mean, if you want to come into the top leagues, you have to train and you have to live that lifestyle regardless. Mm. Whether you're there, that hoort erbij. To name one player, Duan van der Merwe didn't make it through the schoolboy rankings in South Africa, and now he's one of the no one doesn't know that name in world rugby at the moment, and it was purely environmentalist. It was purely because of his environment, and that's giving that opportunity in that environment could breed a rugby player that might come back and exponentially grow the Eredivisie. Ja, precies. Ja, maar er is ook nog wel, er zit het niveauverschil om daar even aan te geven en de competitie om daar aan te geven. Timo Peters, die bij de Jukes vandaan komt, die speelt bij Perpignan in de Espoirs. Waar hij niet in de basis van de Espoirs staat, maar hij staat hier wel in de basis van het Nederlands team. Ja. En dat is heel goed, want hij is ook nog heel jong, hij is net 19. Of is hij net 20 geworden? Nee, 19 is hij nog volgens mij. Die heeft nog een hele lange weg naar boven te gaan, want een prop van 18, 19, 20 jaar, die is nog niet af. Hè? Nee. Dus daar zit nog wel een beetje werk aan. Maar dat zegt wel iets over het niveauverschil. Ja, ja zeker weten. En het is ook vooral... De tijd op dat niveauverschil, weet je wel. Want je breekt door, dan ben je misschien 1-2 jaar als pro aan het trainen. Maar er zijn ook al jongens die dat wel al vanaf hun 16e doen, weet je wel. En die hebben dan al 10 jaar lang dag in dag uit getraind. Ja, dat haal je niet even in, weet je wel. Die uren haal je nooit meer in, die trainingsuren. Dat is hetzelfde om trainingsuren, hè.
Ja, precies. Dat is zo... It's getting younger and younger every single year. Ja. And the competition is getting worse and worse, but better and better every year for a person who's in that competition environment. And it's getting worse for them, but for the people who love to watch the game, it's getting a lot better for us. Yeah. But we do have one game back on our list. It's Hilversum versus Oysters, a very close game, 28-26 to Oysters. Oysters gaining some revenge from a couple games ago down in Oysterwijk. Do we have anything to say about that? Nee, hartstikke goed van de Oysters dat ze hem deze keer gewonnen hebben. En dat was ook wel goed voor hun plaats op de ranglijst. Op een gegeven moment leek het toch een beetje wat minder te gaan. Maar dit is een mooie overwinning tegen Hilversum. Wat heus wel erop gebrand was om te winnen, hoor. Want deze week hebben ze een ALV gehad. Of vorige week hebben ze een ALV gehad. En daarin heeft de club, als de vereniging, hè, de gezamenlijke vergadering van de vereniging, in ieder geval aangegeven dat ze, waar ook sprake van was, te stoppen met het prestatiesportgedeelte. Dat ze hebben gezegd, we gaan daar gewoon mee door. Dus de lijn is om in de ereklasse te blijven. Nou, en dat kan, want dan hoeven ze alleen maar vol te houden. Zo, en heb je de laatste plaats, speel je een play-off tegen de nummer 2 van de eerste klasse. En de eerste plaats staat daar nu, geloof ik, USRS. En op de tweede plaats ARC, dus dat zou ARC kunnen. So Hilversum will play against the second place of the E-class, if they come last. Ja, want de laatste is Aaskrum, we hebben het er al eens eerder over gehad. Ja. Aaskrum is eruit, dus die is al gedegradeerd. Ja. Dus daar komt de eerste van de eerste klasse, die gaat sowieso naar boven. Ah, oké. Okay. Volgende week hebben we hier Christophe van Houten, technisch directeur van de Bond. Die gaat ons uitleggen precies wat het idee is met de Future Cup. En dat zou kunnen betekenen dat we een soort, ik ga durf bij die zeggen, development klasse. Voor het eerste uitspelen met de talenten, op termijn onder 23 waarschijnlijk, maar in ieder geval met tweede teams. En dat zou dus een combinatie kunnen zijn van vier studententeams, USRS, Delft Student, Rotterdam Student en Aaskrum. En de vier tweede teams van ereklasse, teams die nu in de eerste klas zitten, dat is Diok 2, Gooi 2, Jukes 2 en Den Haag 2, die promoveren waarschijnlijk naar de eerste klasse. En die spelen dan een voorwedstrijd voor? Ja, dat is op een heleboel manieren is dat een enorm positieve ontwikkeling. Is dat al niet een keer geprobeerd? Nou, ik ga. En dan komt maar. En ze hebben mij dus verteld dat alles wat er voor die maar kwam, moet je vergeten. Maar er zitten wel op een voorwaarde aan. En dat zullen dingen zijn als niet opkomen dagen met een representatief team. Dan krijg je puntenmindering, maar niet jouw team. Je eerste team, dat zal een goede incentive zijn voor clubs om het serieus te nemen. En je moet dat ook serieus nemen, talentontwikkeling, klaar. Als je dat niet doet, heb je daar in die klasse niks te zoeken. Het heeft voordelen, maar het is geen gratuït verhaal wat mij betreft. Ik weet dat sowieso al een keer, ook een keer geprobeerd is. Ja. Was het de schouderklasse? Ja. Toen? Ja. Dat was echt het slechtste plan ooit. Dat was toen het slechtste plan ooit. Ja, wel apart. Want mijn ervaring in ieder geval in de competitie in België is dat het daar al jaren eigenlijk zo op staat. Ja, daar is gelukt. Ja, daar is het gelukt. Ja. Dus alle teams in de ereklasse hebben allemaal een tweede team. Wat dan een soort van ontwikkelingsteam. Maar dat is voor veel gewoon het tweede team. Want ja, zoveel jongens zijn er gewoon niet. En die spelen dan om 1 uur. En dan het eerste om 3 uur. En wat er fijn aan is, is dat er jongens dan een half wedstrijd daar kunnen spelen en een half wedstrijd daar, maar niet het hele weekend kwijt zijn. Dus dat is fijn. Je hebt je hele club, of in ieder geval je hele senioren op 1 dag, weet je wel. Ja. Dus dat geeft ook nog eens sfeer. Lekker kraam. Dus, maar ja, het ding is, elke club moet buy-in hebben, weet je wel, wat jij zegt. Als er maar 1 of 2 clubs dat niet kunnen voor de bakker kunnen krijgen, dan gaat het fout. De verschillen zijn nu heel duidelijk. Als je nu zegt, we doen dat met alle ereklasse clubs, dan kun je wel stoppen, want dan moet je tegen tweede teams die in de derde of in de vierde klasse spelen. Dat gaan we gewoon niet doen. Nee. Dus wij met die ook gewoon, jullie, het heeft helemaal geen zin om tegen teams uit de derde klasse te spelen. Daar wordt niemand beter van en ook die jongens niet die daar dan voor de leeuwen gegooid worden. Dus dat kan niet. Dus we zoeken een middenoplossing. Ja. We hopen wel dat iedereen er zo snel mogelijk naartoe gaat werken natuurlijk. Want het zou prachtig zijn als iedere ereklasseclub, en wellicht op termijn zelfs een verplichting zou kunnen zijn, een espoir of een onder 23 of een onder 25 team of een week, kan mij het schelen, maar in ieder geval een opleidingsteam heeft. Ja, precies. Zeker. Sounds like a good plan. Ik denk ze bij België moeten kijken, afkijken.
Nou, voor mij hebben ze de technische directeur van de Belgen overgenomen. Ja. Hoef je niks van af te kijken. Ja. Ik denk dat hij dat daar ook gedaan heeft. Ja. So, Eric's giving you guys a little bit of hint of that to what's going to be, what we're going to be chatting about next week on the show. That brings us to the first half of the show. We've chatted about all the games that happened last week. We're going to take a small break, guys, and a small break. We'll be back at you in a second with what's happening in the coming week. Cool, that is. Yeah, that is. Oh, boss. Oh, hey guys, welcome back to the second half of the show. We're gonna start off with we've got a question actually to start off the second half of the show. Amir, we're in our 17th episode here at Hetters via Ruck, but we heard through the grapevine that you also had your own podcast about rugby in the Netherlands. Can I ask you, why did you start that up? What was the goal behind that podcast? Ja, natuurlijk. Ja, 2019 denk ik of zo dat het was. En nou, ik had gewoon tijd over en ik hou van rugby. En ik denk dat het gewoon belangrijk is om in Nederland wat meer promotie te krijgen over rugby. Nou ja, op de professionele zenders, op de tv, dat soort dingen was het allemaal niet. Dus ik dacht, ik maak een podcastje en nou ja, goed, omdat ik natuurlijk in het Nederlands team speelde, kon je best wel makkelijk met wat jongens om de tafel zitten die er wat van weten. Dus dat was heel leuk, maar ja, het was niks zoals hier. Het was gewoon één microfoontje in het midden, laptopje ernaast, oortjes in en over rugby praten eigenlijk. Wel vanuit dezelfde passie voor het spelletje en ook vinden dat er gewoon veel meer aandacht zou moeten zijn voor spelers en de staf en de clubs en het hele verhaal. Ja, je ziet gewoon te veel dat het, zeg maar, alles speelt zich zeg maar af in die week of dat weekend, weet je wel. En dan wat er 2 weken geleden is gebeurd of wat Henry 20 jaar geleden heeft gedaan, weet je wel, daar weet niemand meer van. Terwijl die verhalen, die zijn er gewoon. Er zijn echt kostbare verhalen van mensen die super gave dingen hebben meegemaakt in de rugbywereld. Die onwijs een visie hebben voor waar we naartoe moeten. Ja, dat moet gewoon op tafel. Daar moet over gepraat worden. Daar moet een platform zijn. En nou ja, vanuit die overweging ben ik dat begonnen. En jullie volgens mij ook. Dus, absoluut. Zeker. Ja. And can I ask you, what were the most interesting conversations, the most interesting people you spoke to in your podcast? Ik had een hele leuke met Leon Koenen over rugby sevens. En over hoe dat kan dienen als een springplank en wat dan nog. Ik had ook een hele leuke met Pien over dames rugby. Pien Selbeck? Michiel Snijders natuurlijk, die natuurlijk ook zijn mening wel... Snijders. Ja, Snijders. Die natuurlijk ook zijn mening wel heeft over wat we kunnen doen in Nederland. Eigenlijk iedereen had elke keer eigenlijk een ander thema. En dus het was net even elke keer wat anders. Dus niet zoals hier waar je eigenlijk één format had. Het grappige is dat ik was gestopt en toen wilde ik zoiets als dit doen met één format. Altijd hetzelfde. Dus eventueel de wedstrijd of eventueel het hebben over één wedstrijd alleen maar. Maar ja, goed, toen ben ik er niet meer mee doorgegaan. Nou, dat is ook bijna niet te doen. Als je het in je eentje moet doen, is het al helemaal niet te doen, denk ik. Hè? Nee, ja, goed, ik werkte toen niet. Ik had gewoon tijd over, weet echt je wel. Echt tijd over. Ja, dus dat zou ik nu niet meer kunnen doen. Sinds ik dit doe, heb ik ook gewerkt. Ja, precies. Tijd meer om te werken. Nee, goed, maar het is superleuk. Het is echt, het is heel belangrijk dat het er is. We're happy to have you on the next phase here down at Hetters via Ruck. We're gonna go down to the. We're gonna start at the bottom of our list for this coming week's games. First game on the list in the trophy pool, we've got Rotterdam versus Diok, number one and number two, batting it out this coming Saturday. I think it's going to be a very close game. Of course, we know Rotterdam's defense is going to be quite feisty. Diok obviously going to be looking to stay on top. But also, Hoekers always will be. I think also a close game. Yep. Hoekers Oysters. Oh, as well. Hoekers Oysters, yeah. Ja, we hebben wel de volgorde aanhouden, hè? Wie zijn nou komt hier en zo? Wat zeg je nou? Ik wil even mee bemoeien, maar. Zeg nou, één format, zeg je toch? Ja, jij denkt, die nummer 1 tegen nummer 2, dat geloof ik wel. Ja, dat geloof ik wel. Ja, meteen naar de volgende. Nee, het idee is dat we nou gewoon aan jou vragen. Wat denk jij dat het wordt met Rotterdam die ook? Ik denk toch dat Rotterdam gaat winnen. Ondanks dat ik die ook net de tweede helft beter zag spelen. Maar Rotterdam gaat winnen, denk ik. Nou. Ja, nu moet jij. Diok. Ik denk dat Diok gaat winnen. Ik denk dat die onwijs positieve
impuls hebben gekregen van afgelopen weekend. En ik denk dat als ze deze week dat in de training mee hebben kunnen krijgen, dan gaan ze gewoon winnen. Het zal niet met veel zijn. Misschien 12 punten verschil. Voor Diouk. Ja, ik zet mijn geld ook op Diouk. En vooral omdat ik Rotterdam na de oorspronkelijke Haarlemeske stijgende lijn waarmee ze de Eredivisie binnenkwamen, echt dacht van, vooral die verdediging, hoe die stond en dat relentlessly doorgaan, gewoon tot die 80ste minuut, zonder ook maar één keer te denken van, zullen we gas terugnemen? Dat is er een beetje vanaf. Hoe dat komt, daar kan ik niet helemaal de vinger achter krijgen. Ook best wel vaak geen beeld. Ik denk dat Diok gaat winnen. I'm going to make it 3-1, Henry. I'm going to go Diok as well. I think that Mace van Oort and Mark van Loon at the back, I think that combination is just a little bit... anyone that can kick a 65-meter penalty out onto the try line, I think it's a weapon on the field. But now we will move on to the next game because you're so interested in it. Hoek van Holland versus the Oysters. Hoekers van Holland, I mean, all the way down from Hoek van Holland against the Oysters. Tight game, I think, is on the hands, Henry. What do you think? A close game. Wat had ik over, Nick? Ik denk wel dat de Oysters gaan winnen. Oysters? I think we just saw a beautiful display of what the Hookers could do in the first half of the game against Diak. I think it's a big call. Ik denk toch de Oysters. Amir? Ik denk Hoek van Holland. Ik denk dat ze... we hebben ook een aantal keer met hun getraind in de interlandperiode. Ik denk dat ze hebben een goede structuur. En ik denk als dat gaat klikken... En ik denk dat ze natuurlijk na de wedstrijd van afgelopen weekend. Ja, je moet gewoon na zo'n verlies met een kickback komen. Dus ik denk dat ze dat gaan doen. Ik denk dat het echt erom zal gaan spannen. Dus ik denk 6 punten verschil voor Hoeker. Hoek van Holland. Hoek is van Holland. Ja. Oké. De wens is de vader van de gedachte. Dus ik ga voor de Oysters. Ik zeg de Oysters gaan winnen. Waarom? Omdat ze net... hebben gewonnen van Hilversum, wat toch echt best wel voor hun een soort angstgegner-achtige situatie was. Dus die hebben daar iets over gewonnen. Ik denk dat ze daar ook het gevoel hebben dat ze dit kunnen gaan winnen. Dus ik ben benieuwd, denk ik, een hele leuke wedstrijd wordt. En ik baal bij voorbaat al dat er geen beeld is, denk ik. Yeah, you are. And if there's going to be someone filming the game, unfortunately, it's going to be from a calculator. 8 pixels. So unfortunately, we won't. Zijn het jouw 8 pixels? Nee. we'll do our best with the footage and try getting it next week so we can have a look at the game. But we'll move on to the next one here at Rugby Club The Dukes versus Rugby Club Haarlem. Ja, wat hij net al zei, hè? Dus ze hebben vorige keer verloren, dus ze komen nu terug. Dus daar zijn wij ook van plan. En volgens mij is Haarlem een tegenstander die ons iets beter ligt dan Den Haag. Ja, het kan toch niet anders. Of de Dukes zullen zich moeten willen revancheren. Dus ze zullen in ieder geval alles geven wat erin zit. En hoe dat eindigt, nou ja, dat weet ik niet. Ja. Ik ga geen torenhoge verwachtingen meer koesteren. Maar ik denk wel dat ze een tandje bij zullen zetten. Maar politiek correct. Nee, sorry. Ik denk dat Haarlem wint. Nee, Haarlem heeft gewoon een onwijs sterk voorwaartse pack. En ik denk op het kunstgras hier dat ze met die backline die ze hebben echt wel gevaarlijk kunnen zijn. Ik denk wel dat het eigenlijk Haarlem aan het langste eind zal trekken. Henry? Ik hoop de Dukes natuurlijk. Ik zeg... 20-25 voor de Dukes. Ja, daar hoop ik. Daar hoop ik van harte eigenlijk. Dat ik Haarlem ook wel goed vol spelen. Maar wij daar even ik denk dat Jan fiets om een kaarsje op te steken. Ik denk dat de Dukes na zo'n wedstrijd er eigen weer op moeten kalfateren. En dat ze dat deze week gaan doen. En dat ze daar dan een goede wedstrijd neerzetten. En dan hoop ik dat er net dat kwartje net de kant van de Dukes valt in plaats van Haarlem. Freddy's back. Nou,
So Ollie will be playing in the centers this weekend and not playing in 15. We've established that one. But ja, dat weet je niet. Misschien is dat flanker. Ja, flanker. Kijk, er gebeurt wel iets met je als je met zoveel nul verliest. Dan zou je denken. Ja, zeker weten. Dat zou moeten. Alle motivatie is er. 100%. Ja, exactly. I do think Haarlem are coming back for... En als je ziet hoe dat Den Haag begon met de wedstrijd, die waren gewoon veel meer gefocust dan de Jukes was. En ik denk, en ik hoop dat, ze, dat de Jukes nou meer gefocust is. Ja, de laatste keer dat ik 55-0 op het scorebord zag bij de Jukes was echt gewoon, toen was de wedstrijd 55 minuten en 0 seconden bezig. I gotta get my say in as well. I think Haarlem are coming down here for absolute revenge. I think they're going to come out of that bus firing, and I really hope that the Jukes are going to be able to handle that flame. And if they can put on the fire as well, we could come out on top. But it's going to come down to Saturday. It's not going to. Tuesday, Thursday, Wednesday, Friday, it doesn't matter. Saturday is the day that counts. Yep. And of course, I hope the ball bounces in our favor. It should do, because it's our field. But indeed, we'll move on to the next game. Gooi versus Ameland. Very interesting game. Ja, zeker weten. Kijk, voor de top 4 teams gaat het nu natuurlijk nog om dat je gewoon die nummer 1 en 2 plek gaat krijgen. Ja. Dus, en het is zo close dat je kan deze wedstrijd niet voor lief nemen, weet je wel. En, dat is, en dit wordt echt een test. En ik denk persoonlijk dat het twee teams zijn die redelijk hetzelfde spelen. Maar dat Ameland er beter in is. Het is wel bij Gooi thuis, wat echt wel een fort is. Poeh, moeilijke. Forward pack against forward pack. Ja, ik denk dat Gooi wint. Thuis, het is echt moeilijk om daarvan te winnen. Dus ik denk dat Gooi wint met een traai verschil of zo. Ja, ik denk dat ik het eigenlijk daar ook wel mee eens ben. Dat Gooi beter is, punten weet ik niet of met de score, maar dat Gooi zal wel die wedstrijd winnen, denk ik ook. Vooral als ze thuis zijn ze sterker. Ameland wint gewoon hoor. Maar ja, Ameland gaat gewoon die wedstrijd winnen. Want ze spelen, wat jij zei, ze spelen hetzelfde als Gooi, maar dat doen ze net iets beter. Ja. En hun pack is net iets gedisciplineerder. Ja, voor Ameland is dat thuis ding. Ja, ze spelen toch ook in de regio daar. Dus ik denk dat Ameland daar gewoon, die gaan de execution van wat ze moeten doen, dat gaat gewoon 100% zijn. Emotieloos gaan ze over van het Gooi winnen. En de why is omdat zij gaan laten zien dat zij de finale gaan winnen straks. Dat is wat ze willen laten zien. Dat is waarom ze gewoon all-in zullen gaan. Ik denk dat Ameland deze gaat winnen. Nou, ik denk toch dat Garrett naar de video heeft gekeken van Cas. En daar echt wel wat goede punten uit heeft gepulpt. Ja, okay, ja, dan om die mol, te nullifyen. Dus ik denk dat ze daar deze week echt wel hard aan werken. Ja, in ieder geval, niks van te zeggen. Het beeld bij Gooi is altijd top. Dus we hebben in ieder geval prachtige beelden. En die scrums van Gooi die liggen er ook niet om. Nee, precies. Nee, eens. So we know it's going to be Gooi have a strong running 12. They've got a crash ball 12. Ameland, they've got one as well. It's going to. It's just a different version of a different team. Really coming at it against each other on Saturday. It's. Who wants it more? I can't even choose a winner out of that game. It's going to be who wants it more on the day. Moet je wel doen. I choose Ameland. Dat was quick. Nice. ik wil geen probleem met mijn leiding geven. We have a draw. Mooi. Mooi man. Nou, weet je, als je de spelers tegenover elkaar zet, ook Nick Biss tegenover Ficas. En Ficas is echt een absoluut toptalent. Maar hij is ook nog maar pas 19 of 20. Hugo Langelaan, de eerste rij die daar sowieso staan. Dilano en Ross. En waar is eigenlijk die Robbie Coetzee gebleven in de hele vergelijking? I thought he was already in the Netherlands. Maar niet op het rugbyveld in ieder geval. Alleen maar op papier. Nee, dat kan niet. Want hij moet dus vrijgegeven worden door de bond. En er moet een belang zijn voor het Nederlands team. Maar dat speelt niet meer dit jaar.
Dus, maar hij speelt toch niet? Hij is toch niet dus, maar hij zou voor Engeland gaan spelen. Alleen we hebben hem nog niet gezien. Maar goed, in ieder geval Ross, de tweede rij. It's not like they're losing in Italy by not having Robbie. Ze missen echt Nee, dat was een zijsprongetje. Wat ik bedoel te zeggen is, als je ze afzet tegenover het Gooi, dan schat ik Engeland op alle fronten heel klein beetje sterker. Heel klein beetje sterker. Hebben ook toppertjes. I think one of the things is going to be is that the Engeland pack are really disciplined, really strong, but also mobile, which is I think that part of the game where they can be good. If they go to that side or go to that side, they can get around the park. Ah, maar ik vind juist bij de backs vind ik Engeland iets opportunistischer dan Gooi. Ja, als je zo die bam ziet gaan net. Ik probeer het links uit, dan ga ik even een stukje naar achter, ga ik rechts en dan ga ik. Dat is heel mobiel. Ja. Maar het komt niet in een gameplan voor of zo. Ja, ik moet ook wel zeggen dat als driekwarter, als je zo'n pack hebt, dan is alles opportunistisch. Ja. Ik weet het maakt niet uit wat je doet. Ook al gooi je hem naar voren, dan win je de scrum daarna nog een penalty. Pressure anyway. Volgens mij kunnen we over deze wedstrijd nog wel anderhalf uur vol. Ja, zoals ik zei, I'm gonna move on to the next one. He's got a 2-hour drive back home. Het gesprek over wie deze wedstrijd gaat winnen gaat langer duren dan die wedstrijd, denk ik. Misschien is het slimmer om gewoon te kijken. But moving on to the next one. Castricum Rugby Club versus Den Haag down in Castricum. Henry, I'm gonna start at that side of the table. Ja, die gaat Den Haag winnen. Met 35-40 tegen 20, denk ik. 35-140 tegen 20. Nee. Kast ik hem thuis. Altijd lastig. Oh nee, dat is ook eens. Ja. 10-15 point difference in Den Haag's favor. Ja. Erik? Ik denk dat Den Haag dat gaat winnen. Maar ik denk dat dat een heel close wedstrijd kan zijn. En het kan ook zijn dat jullie er helemaal overheen. Dat je ze helemaal, dat ze vorige keer gewoon helemaal eroverheen was. Maar ze hebben iets goed te maken. En wij hebben een ontketend kast gezien thuis. Vandaag. Maar ook toen wij daar speelden uit. Ja, kast uit is maar niet gewonnen. Dus jullie kunnen je borst nat maken. Dat wordt in ieder geval een hele aantrekkelijke pot rugby. Want het zijn twee hele leuke rugbyende teams. Dus de winnaar, ik weet al wie dat is, als publiek. Daar krijg je in ieder geval beeld van. En beeld, hè? Nou ja, dat is ook niet altijd het geval. Maar meestal gelukkig wel. Ja. Amir? Ja, ik denk dat we het echt heel moeilijk gaan krijgen. Ik denk dat Cas inderdaad echt wel met de staart omhoog aan het spelen is. Vooral na die pot van afgelopen week tegen Eemland. Waar ze waarschijnlijk ook de zware onderdok geduld waren. Wat echt niet bleek. En voor ons is het natuurlijk gewoon een valkuil dat je na zo'n overwinning exact op de focus zit. Weet je wel. Ja. En niet zo hard traint als je dat je zou doen. Dus nou, ik hoop gewoon dat we dat wel mee kunnen nemen naar zaterdag. En gewoon diezelfde... Ja, wat je net zag, 22 fases die bal kunnen houden zonder fouten te maken. Die discipline, ik denk dat als we die discipline hebben, dat we dan echt wel winnen. Maar als we ze in de wedstrijd laten fouten maken, dan ga je gewoon een hele zware middag tegemoet. Ja. I think I'm on the same page with you. If you don't get the kick in the ass from your coach this week, you're going to get it on Saturday from Castricum. Yeah. But at the end of the day, I think Den Haag are going to take the... And if you guys do get a kick in the ass during the week, I think Saturday... could be ending up somewhere what happened the last week with these guys. I think if Den Haag gets the right mixture and the right pot, very difficult to stop. Scrum-wise, forwards-wise, and speed are on the out wide. And that nippy little nine that they've got with the blue scrum cap, kind of difficult. But I think I'm leaning more to one side than the other. Ja, Den Haag gaat zeker winnen. Dat wel, maar... Fair. He snuck it in. Henry, I'm going to have to ask you.
Because I can never remember, but have I forgotten something? Volgens mij, ik moest even verre wijzen op mijn check, ik heb manen. So we've taken everything out of the checkbox this week. Guys, thanks so much for coming down. Amir, it's quite a long drive for you. Thanks so much for attending our episode this week. Guys, that's all from us at the Hetters Virag team. It's coming out tomorrow, guys. We'll see you next week. Goodbye. It's coming out tomorrow. You're watching it now. It's coming out tomorrow. Can we do that again, eh? Can we do that again?